op de tweede plaats. Tweede Vries, Ronaldo op Baden. De 14e maand regio, de volgende luisteraars, 2, 6, 7, 11, 19, 28, 36, 50, 58, 14e groep regio, 14e groep regio. Je blauwe en erin. Blauwe met je vier alarm en met je vier alarm. Tactiek van Johan heeft daar ook gedaan. Wat er is. Ja,